Het is natuurlijk een hele mooie binnenkomen als je hier landt op het vliegveld. En je ziet dat het een eiland wat heel mooi vlak is, met een mooie berg erop. En waar groen is, waar heel veel leven is, waar een mooie haven is met grote boten. Ik ben heel blij dat ik hier de eerste keer ben. En ik heb ook hele leuke gesprekken gehad vandaag al. Ik ben vandaag bij de gouverneur geweest. Ik heb vandaag met het parlement gesproken. Ik ga morgen nog met de ministerraad spreken en met de minister. En in de tussentijd wil ik ook gewoon met de bevolking spreken, want ik wil ook graag weten wat daar is. Een beetje gevraagd van wat mijn bedoeling is van de komende tijd. Natuurlijk heeft het parlement ook geprobeerd om wat informatie uit mij te krijgen die het parlement belangrijk vindt, maar wat eigenlijk gewoon via hun eigen regering moet lopen. Dat heb ik ook op deze manier heb ik dat teruggegeven. En we hebben ook een beetje gekeken van wat is mijn stijl van besturen, wat ga ik hier proberen de komende tijd te doen. Nou, en een van de zaken die ik hier van plan ben is we hebben een heel mooi agrarisch project, daar ga ik morgen ook heen. Er zijn 10 boeren die daar zijn, waar we met elkaar gaan spreken over de projecten die daar gevoerd worden. Want het zou natuurlijk heel mooi zijn dat de zelfvoorzienendheid op het eiland nog wat meer gestimuleerd kan worden. En dat wij die landbouwprojecten kunnen ondersteunen vanuit Nederland. En dat we daar een bijdrage aan kunnen leveren. Wat ik daarvan zeg, op dit moment zijn we nu ook nog een beetje in overleg met de diverse regeringen. Laat ik dat eerst gewoon even met die regeringen verder uitspreken van hoe we dat verder gaan doen. Als daar definitieve zaken van zijn die we goed afgestemd hebben met elkaar, kom ik graag even een keer bij u terug om daar wat meer over te zeggen. Kijk, ze kunnen mij als parlement alles vragen, maar de gewone weg is, het parlement stelt kaders, die geeft de regering opdracht, de regering voert dat uit, komt terug bij het parlement en dan kan het parlement er wat van vinden. Ik ben een bewindspersoon van een andere regering. Ik heb ook verantwoording af te leggen aan mijn eigen parlement. Dus die weg gaan we ook volgen. We hebben bestuurlijk overleg. Het bestuur van Aruba komt terug bij het parlement hier. En ik ga terug naar mijn bestuur naar het parlement in Nederland. En dat is de weg die we volgen op deze manier. Ik ben altijd werkzaam geweest in de landbouw. Dus het ligt mij heel na aan het hart. Dus ik vind het ook heel mooi dat het opgepakt wordt. En ik zal ook zeker stimuleren van wat daar gebeurt. Reken maar. Kijk, ik heb altijd een beetje de koude landen opgezocht. Maar de warmte van de mensen hier en de manier van hoe ik hier ontvangen word, die is gewoon ontzettend goed. En of ik nou in functie ben of uit functie, jullie zien me zeker weer.